ASML is een van de kroonjuwelen van de Nederlandse economie. Het bedrijf uit Veldhoven levert machines die essentieel zijn voor de wereldwijde chipindustrie. Juist daarom beweegt ASML zich voortdurend tussen talen, culturen, wetgeving, geopolitiek en commerciële belangen. Dat maakt ASML een krachtig voorbeeld van een moderne communicatierisicocase. Niet omdat er één simpele vertaalfout werd gemaakt, maar omdat informatie bij een wereldwijd technologiebedrijf door zoveel lagen reist dat betekenis onderweg kan verschuiven. De case: XTAL en gestolen bedrijfsinformatie. In 2019 won ASML een Amerikaanse rechtszaak tegen XTAL. De rechter kende ASML $845 miljoen toe. De zaak draaide om het misbruiken van vertrouwelijke informatie, het aantrekken van voormalige ASML-medewerkers en het gebruik van ASML-kennis voor concurrerende software. ASML benadrukte zelf dat dit geen nationale spionagezaak was, maar die nuance was cruciaal. En precies daar zit het communicatieprobleem. Een juridische boodschap in de Verenigde Staten werd vervolgens gelezen door Nederlandse media, internationale beleggers, Chinese stakeholders, klanten in Azië en beleidsmakers in Washington en Brussel. Elk publiek keek door een andere lens. Juridisch, geopolitiek, commercieel, cultureel, nationaal, reputatiegericht. Wat ASML technisch en juridisch bedoelde, kon publiekelijk heel anders landen. De financiële schade. Het formele schadebedrag in de XTAL-zaak bedroeg $845 miljoen. ASML gaf wel aan dat dit bedrag waarschijnlijk grotendeels niet geïnd kon worden, omdat XTAL failliet was. De echte schade zat daarom niet alleen in het bedrag op papier. De grotere impact zat in juridische kosten, verlies van managementtijd, bescherming van intellectueel eigendom, klantcommunicatie, reputatierisico, extra druk op interne controles, verhoogde geopolitieke gevoeligheid rond China. Daarna bleef ASML herhaaldelijk moeten uitleggen wat wel en niet naar China was geëxporteerd. In 2026 moest het bedrijf opnieuw ontkennen dat het ooit een EUV-machine of speciaal daarvoor ontworpen componenten naar China had gestuurd. Dat is reputatieschade in werking. Zelfs wanneer een bedrijf formeel ontkent dat er iets fout is gegaan, moet het blijven communiceren om vertrouwen te beschermen. Waar brak de communicatie? Vanuit MC3-perspectief zien we 4 breuklijnen. 1. Taal. ASML communiceert in een internationale context waar Engels de bedrijfstaal is, maar niet de moedertaal van alle betrokkenen. Dat lijkt efficiënt, maar Engels als werktaal lost interpretatieverschillen niet automatisch op. Juridische termen, technische definities en compliance-taal kunnen in verschillende landen anders worden begrepen. 2. Cultuur. Een Nederlandse nuance zoals dit is geen nationale spionagezaak kan in een geopolitieke context snel verloren gaan. In Nederland klinkt dat als precisie. In internationale media kan het klinken als verdediging. In China kan het politiek gevoelig worden. In de Verenigde Staten kan het worden gelezen door de lens van nationale veiligheid. 3. Macht. Wanneer overheden, klanten, beleggers en media tegelijk meekijken, verandert communicatie van informatieoverdracht in machtsmanagement. Wie bepaalt het verhaal? Het bedrijf. De media. De overheid. De markt. Bij ASML werd communicatie niet alleen een corporate taak, maar een geopolitieke evenwichtsoefening. 4. Proces. Bij wereldwijde bedrijven reist informatie via juridische teams, technische experts, compliance-afdelingen, investor relations, mediarelaties en lokale teams. Als die groepen niet exact dezelfde definities gebruiken, ontstaat ruis. Niet omdat mensen onbekwaam zijn, maar omdat complexe informatie in verschillende systemen een andere betekenis krijgt. De reputatieschade. ASML bleef operationeel sterk, maar de reputatiedruk nam toe. Het bedrijf werd niet alleen gezien als leverancier van chipmachines, maar als strategisch onderdeel van de machtsstrijd tussen de VS, Europa en China. Dat betekent dat elke communicatie over klanten, exportregels, technologie, voormalige medewerkers of datalekken onmiddellijk groter wordt dan het oorspronkelijke incident. Een technisch issue wordt dan een politiek verhaal.
Een juridische zaak wordt een geopolitiek signaal. Een interne controlekwestie wordt een reputatierisico. De MC3-les. De les voor internationale bedrijven is duidelijk. Meertalige communicatie gaat niet alleen over vertalen. Het gaat over betekenis controleren terwijl informatie door landen, lagen en belangen beweegt. De belangrijkste vraag is niet: hebben we dit correct gezegd? De echte vraag is: wordt dit in elke taal, cultuur en machtscontext op dezelfde manier begrepen? Bij ASML zien we hoe snel communicatie een strategisch risico wordt wanneer technologie, geopolitiek en vertrouwen samenkomen. En dat is precies waarom multilingual communication niet als soft skill behandeld mag worden. Het is bedrijfsbescherming.